Goeie. Nou, voor je. Wat ben je aan dan? Ik ben op het bestellen. Bestellen? Ja. De winkel maakt er vol, no? Oh ja. Als je net meer bestellen, gaat het vanzelf. En hoe lang heet deze winkel al? We ben hier in 2 oktober ben we hier 28 jaar. En wat is het gekste wat je ooit in die 28 jaar je mooi maken hebt? We hebben hier ook alles een beurs voor. Ongelooflijk. Dan die meesten winnen voor. Ja. Maar wat doe je dan? Dan ga je door die beurs om een adres. Ja. Dan was het net weten hoeveel centen dat erin zitten. En Gerke vond het adres. Gerke is mijn man. Dus wat doet hij? Die belt die vrouw op. Ja. Hij zei, je leidt wat van jou. Nou, wat dan? Ja, een beursman proteïelt zei. Hij jou daar invest. Ja, zat Gerke, ik maak toch zien van wat die beurs is. Ik ken hem al in de kluis, maar er zitten duizenden euro's in. Ja, hè? Het meisje was zo verschrikkelijk lelijk. Ja, hè? Dat we dat heen. Maar ze kwam je wel om een beurs. Ja. Maar wij beleven hier ook hele mooie dingen. De betten van BN. Prachtig. Jij in de zaak? Nee, dat net. Oh. Maar ik weet wel wanneer het zijn verwachting binnen. Hè? En meestal ben ik heel vaak de eerste die het weten. Op de tweede. Boeken de ouders om. Ja, ik heb het laatste steltje, dat mocht ik de ouders ik net vertellen. Maar die moesten wat suppletie hebben. Suppletie. Suppletie? Wat is dat? Dat zijn voedingssupplementen. Oh, oké. Oh ja. En mem komt hier elke sneeuwen. Oh, ja. Dan mag je stilhouden. Maar inwendig heb ik dan een hele grote plezier. Want Ja. ik vind het gewoon prachtig. Ja. Maar als de lietse poppen er is, Ja. nou, dan komen ze hier ook te pronkje natuurlijk. Nou, dan geniet ik. Ik vind het prachtig.